Oké, welkom vandaag. De training is als volgt. We gaan aan de slag met het opbouwen aan een 3 rep max deadlift. Oké, daar is wel een hele belangrijke kanttekening. We doen een 3 rep max op basis van echt perfecte techniek. Te vaak zie ik, als we gaan maxen, dat jullie de grenzen gaan opzoeken en eigenlijk daar een beetje voorbij gaan en hopen dat het goed gaat. Doe het alsjeblieft niet. Ja, we hebben wel rustig een deadlift opgebouwd en we willen nu afsluiten met kijken wat een mooie target is op die 3 herhalingen. Die mag je doen met touch and go of zonder touch and go. Maar perfect ervoor. Dat betekent dus dat er geen beweging mag zijn in het gehele bovenlichaam. En we willen goed blijven duwen vanuit de benen. Ja, dus daar gaan we goed op letten. Dan hebben we 7 minuten AMRAP, 7 deadlifts, 7 power cleans en 7 front squat. Dus een barbell workout die je ook kan doen met een dumbbell of een kettlebell. Dat is geheel jouw eigen keuze. Maar het idee is met een barbell. En dat is echt een hele intense workout, aangezien het allemaal 7 herhalingen zijn. Het cons heb je die bar vast, dus je onderarmen, bovenarmen, je rug, alles verzuurd. En helemaal naar de workout van gisteren met de D-ball, die ook best wel zwaar is voor de rug en de heupen, ga je vandaag uitgedaagd worden. Dus houd het gewicht licht. Je kan het doen met een lege stang, met een beetje gewicht, maar ga niet te zwaar. Het gaat juist om dat je veel herhalingen maakt. Voor de warm-up, eigenlijk hetzelfde als vorige week, komt weer terug. Airplay met rotatie, dus zorg ervoor dat je bewust bent dat het goed gaat. Gebruik eventueel iets of aan vast te houden om het goed te oefenen. Maar belangrijk, je balanceert op één been. We brengen het been omhoog, heupen zijn recht. We draaien de heupen open, draaien de heupen weer dicht. Het belangrijkste is dat de heup mooi vlak blijft. Dus wat we achter krijgen is dat de heup mooi op hetzelfde niveau is. Wat we heel vaak zien is dat die heup omhoog komt. Ja, dat is een probleem. Dat willen we afleren en leren voelen wat de juiste positie is. 3 links, 3 rechts, zonder te falen. Dus zorg ervoor dat je, als je wel valt, dat je hem gewoon niet meetelt. Dat je goede reps maakt. Dan gaan we 10 oblique openers doen. Met als kan een zware kettlebell, dumbbell of plaat. Dus op je onderbuik leggen, in je buik duwen. Haplucht naar die buik en alles goed naar buiten duwen. Voornamelijk je die schuine zijkant spieren van je buik. Dat je daar die druk goed voelt. Dus dat kun je altijd testen door je duim in je zij te duwen. En daar die goede brace vast te houden. 2 seconden hold elke rep. Dan gaan we side plank leg abduction doen. Om ook je heupen goed te activeren. Dus vanuit hier been omhoog. Weer rustig naar beneden. Dat je goed aan de zijkant van de heupen voelt. En dat je wederom nog een stukje extra buikspieren vraagt. 5 links, 5 rechts. Dan doen we 10 hang cleans. Dat kan je doen met lichtgewicht. Nu even met de PFC-pijp. Belangrijk dat we dus staan. Naar de knie. Terug naar de benen. En opvangen in die front rack. Oefen alvast de techniek van de weightlifting. Onderdelen die in de workout naar voren komen. Dan voor de deadlift. Perfecte vorm is dus een goed aangespannen core. Rechte rug. En druk blijft goed in de hak. Dus als je naar de zijkant kijkt. Dit is de goede houding, vanuit hier willen we duwen vanuit de hak, knijpen in de billen. En als je dat touch and go doet, is het hier de haplucht. Blaas je weer uit bovenin, of neer. En je komt weer omhoog. Als je dus maar niet merkt dat je duwt, en dat je dus hier spanning gaat verliezen, om nog omhoog te komen, of naar voren gaat leunen per ongeluk. Dus je gaat merken of hij komt niet omhoog, dat je hier gewoon vast zit en je bent klaar. Of je maakt hem af, maar wel met heel veel moeite. En dat is dan je einde van je perfecte vorm. Dus zorg ervoor dat je daar heel streng in bent. Dan gaan de coaches ook goed op letten. Als je die reps max gevonden hebt, ga je de workout doen. 7 minuten MRF, 7 deadlifts, power cleans en front squats. Dat gaat allemaal achter elkaar door. Dus je doet de deadlifts. Vervolgens ga je door met power cleans. En tot slot ga je dus door met front squat. Okay, dit kan allemaal achter elkaar door. Zonder dat je dat dus hoeft te veel op te breken. Pas als je helemaal kapot gaat, wil je daar slim mee omgaan. Als je slim mee omgaat, wil je die 7 deadlifts achter elkaar doen. Vervolgens ga je naar 6 power cleans. Neem je even rust. Doe je 7e power clean. Dan ga je door met 7 front squats. Op die manier doe je niet een extra power clean. Probeer dat wel verder zoveel mogelijk een broken te doen. Dus pace dat een beetje, maar die 7 minuten zijn zo kort dat je wel
door mag bijten. Alright? Zoek je grens op. Verder, succes!